Nog even de laatste instructies terugnemen voordat de marathon losgaat. De baanploeg, mooi nummer 13, Jorrit Bergsma, die het leven van Sven Kramer op dit stuit nog zoer maakt. En nummer 15, Arjan Stroeting uit Waskemar, die dit seizoen al 5 marathons won had. Stieren de kopjes nog strak voor de start. Voor Arjan Stroetinga is er alles ongelegen dat er geen ontsnappings komen en het peloton bij elkaar blijft. In de sprint is Arjan net te klapjen. En daar doet zijn ploeg allewaar voor. Op dit stuit is het Christijn Groeneveld die het gang maakt, het tempo heen gaat in zowat de laatste ronde. En op de tweede plek luidt op de loer Arjan Stroetinga. Het teamwork is weer fantastisch in de baanploeg. Eerst weer het Jorrit Bergsma, mooi Bob de Vries en Christijn Groeneveld. En nu is Christijn Groeneveld de man die het Arjan delt zetten had. De bel van de laatste ronde had West. En dan is het Christijn Groeneveld die de onderkant gaan is voor Arjan Stroetinga. En coach Jillet Anema zocht dat het goed komt. De fikse klappen van Arjan Stroetinga, Hansje op de boarding. En hij riet de hele concurrentie aan fladden. En zag je Arjan Stroetinga naar zijn vierde nationale titel. De tweede op rij. En wat een macht is dat dan in die baanploeg. Sprinters en mannen van de lange azem. Dat brengt alle succes bij elkaar. Ja, ik hoorde eigenlijk maar een dikke 300 meter er echt keihard te rijden. Maar ja, dan moest het wel even aan. En ja, super dat het dan lukt. 4 winners dit seizoen, dit is de 6e jaar. Dit is de mooiste die erbij heeft. Ja, zeker. Als dan alles winst, en, ja, dan moest hier moest het eigenlijk ik aan. En als het dan doorstaat, ja, dat is echt geweldig. En dat zien we ervan hoe groot het macht is. Ja, ja we rieden echt om te winnen. En ja, dat is juist dan Joert ik weer waarom.